En dan ga ik jou vragen om de hand erop te lezen. Daar gaat er. Want de winnaar die zit je niets vermoedend in de zaal. En weet dus net dat hij of zij de Cultuurprijs 2000 winnen gaat. Maar waar is het? Er binnen vraagtekens die nou naar voren komen. En er komt zometeen één naam. En die wint de Cultuurprijs van 2000. En dat is dit hier. Wudden Anke Bielsma. Kom erbij, Anke. Fijn dat je er bent. Ja, ik jou het woord aan uw Borgemaster. Nou, van harte gefeliciteerd. Je doet een heel soort. Ik heb begrepen, nu ben ik de vrouw van de garnalenfabriek. Je ben ik de vrouw die de dag van het wat organiseert hebt. Maar en daarna was het op cultureel gebied presenteer je zo'n ding. Nou, en dit is een volle meer, te volle op de niet. Maar dat ben dingen die me bijbleund binnen. Maar in ieder geval, hartelijk gefeliciteerd met deze prijs. En ik wens je nog een grote succes. Ik nood Lauwert. Dit hier culturele herster van Europa is. Nou, daar profiteren wij. Ik hoor een beetje mooi. En cultuur is verschrikkelijk belangrijk. Want cultuur bindt en verbindt mensen. En het is een stukje eigen identiteit. Wat voor u heel erg belangrijk is. Van harte gefeliciteerd. En ik wens je nog een heel soort succes. De winnaar van de Cultuurprijs 2000. Anke Bielsma. Ja, nou ja, ik zou je jongen even lekker uit eten. Dat had dingen, want we hadden die binnencommissie. Ja, ik ga hier heerlijk eten. En nou steek je maar deze waardering in de hand. En dit vind ik vanzelfs geweldig. Schrok dus. Nou, ik ben helemaal perplex. Dat weer het mooie. Artje vertelde het al in het filmpje. Die wist ik net wat haar ook aan. Maar ik denk, nou, dit is toch echt wel mooi. Ik hoe die reactie krijgt in. Wat voor betekent dit? Zo'n waardering voor jou? Ja, ik vind het vanzelfs hartstikke mooi. Lekker goed als alle ondernemers hier zitten, ben ik echt cultureel ondernemer. En dat betekent dat je altijd maar weer schemaat dat het al je slaagt. En het is een grote waardering dat het publiek waardeert wat ik maatje en wat de mensen mij maatje. En vanzelfs, ja, maar het is maar een mooi plakje. Daar hoor ik, Dion. Helemaal goed. Geniet van de eer. Meneer Agricola, bedankt voor de uitreiking. En ik wil nog heel graag een heel groot applaus voor Anke Bielsma. Want zij wint de Cultuurprijs 2000.